Goedemorgen mensen. Het is nog niet zo druk, maar dat zal zo wel komen. Welkom op de volkdag van het Friese Paard Limburg. De jury is net gearriveerd, zagen we. Die hebben bijna hun koffie op, dus dan kunnen we beginnen. Dus mensen met een veulens mogen alvast hun veulens gaan klaarmaken. Als jullie in de boekjes kijken, kijk dan ook vooral even naar onze hoofdsponsoren die daarin staan. Die maken toch deze mooie dag mede mogelijk. En ik zou zeggen, geniet van het mooie weer, geniet van de mooie paden. En als er wat is, dan schiet ons bestuur aan. Ja, goedemorgen. Het is 8:55. Om 9 uur gaan we beginnen. Dus we roepen alvast de hengstveulens op om richting de baan te komen. 9 uur, stipt gaan we beginnen. Jury is er zo goed als klaar voor. Dus komt u met uw hengstveulens naar de baan.
Fokdag, het Vriespaard Limburg, onder prachtige keuringscondities. Geweldig weer, baan ligt er prachtig bij. Het enige wat we nog missen zijn de paarden. Dus komt u naar de baan, jury is er klaar voor. Zoals gezegd, het ligt er allemaal prachtig bij. Dus we zien u graag zo snel mogelijk verschijnen richting de baan.
Goedemorgen allemaal, van harte welkom hier op de Fokdag van het Friese Paard Limburg in Kronenberg. Belooft een mooie dag te worden met heel veel verschillende keuringsrubrieken, van veulens tot en met kroonmerries. Een hele variatie en ook een drukke dag. Het team wat er staat bestaat uit Antje Holtrop en Ellen van Gastel en ikzelf, Corrie Terpstra. We gaan starten met de hengstveulens met nummer 2. Ga de veulens over de microfoon ook toelichten aan u. Heel veel succes voor eigenaren en fokkers vandaag op deze keuring. En voor het publiek geniet van alle kwaliteit die u vandaag te zien krijgt. Ja, en met catalogus nummer 2 zijn we van start. Iwan J.P., een jonge Siebren uit een stermerrie van Mathies.
De uitslag van veulen nummer 2. Een goed ontwikkeld veulen die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Wel voldoende in het front. Ook correct in de bovenlijn. Voldoende lang gelijnd. Zou misschien iets opwaartser nog gebouwd mogen zijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit en lang gecoat. In stap zien we veulen dat actief en takmatig stapt. In draf waardeert dit veulen zich op met een opwaartse draf met heel veel souplesse. Hele makkelijke manier van bewegen met een goed achterbeengebruik. Ook legt hij het voorbeen ruim uit. En mede vanwege deze goede draf krijgt veulen een eerste premie. Nou, dat is een mooi begin en een felicitatie voor de fokker-eigenaar Schaefer uit Buren. En dit eerste premieveulen zien we later ook terug voor het veulenkampioenschap. En ondertussen zien we catalogus nummer 1 in de baan komen. Dat is Gijs R. Dat is een jonge Niek uit een stermerrie van Johannes. Alle eerste premieveulens die vandaag komen te vallen, worden uitgenodigd voor het kampioenschap. Eerst een kampioenschap tussen de hengstveulens, kampioenschap tussen de merrieveulens en uiteindelijk het beste veulen van de dag. En in tegenstelling tot voorgaande jaren wordt het veulenkampioenschap direct na de veulenrubrieken gehouden.
De uitslag van veulen nummer 1, geboren 23 februari. Goed ontwikkeld, langgelijnd veulen die iets gerekt is. Wel een veulen met heel veel lengte in het voorbeen. Heeft een lange, iets horizontaal gestelde hals. Is correct in de bovenlijn met veel lengte in het kruis. Het veulen beschikt over heel fijn beenwerk. Is iets stijl gecoat in het voorbeen. In de stap zien we een ruime takmatige stap. De draf maakt dit veulen veelhouding met een goed achterbeengebruik. Kan daarin ook al iets schakelen. Ook dit veulen krijgt een eerste premie. Kijk, en we gaan gewoon verder met de eerste premies voor catalogus nummer 1. Fokker-eigenaar, familie Rijmakers uit Geffer, proficiat. En dat betekent dat we daadwerkelijk een kampioenschap krijgen. Catalogus nummer 1 en 2, beide al beloond met een eerste premie. En we vervolgen met catalogus nummer 4, Gielke K. Een jonge Kees uit een stermerrie van Alwin.
De uitslag van de veulen nummer 4, geboren op 27 maart. Een goed ontwikkeld veulen die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn, met name in de hoofduitdrukking. Ook iets zwaar in de hoofd-halsaanzet is. Wel een verticaal gestelde hals heeft, maar iets meer lengte in de hals mag hebben, is correct in de bovenlijn. Ook een correcte schouderligging, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap met voldoende ruimte die ook takmatig is. In de draf zien we een draf die een ruime pas maakt, maar die iets meer oprichting en iets meer lichaamsgebruik mag laten zien, maar wel voldoende kracht heeft. Dit veulen krijgt een tweede premie. En het volgende veulen, catalogus nummer 5, Hilke van het Leuven. Een jonge ouwert uit een stermerrie van Epke.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 5. Ik ga hem heel kort bespreken. Hoogbenig veulen met een goed front, iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. Is iets strak in de bovenlijn. Met voldoende lengte in het kruis. Heeft fijn beenwerk, maar zou iets correcter gesteld mogen zijn in het achterbeen. In stap zien we een stap die iets kort is en gehaast. In draf zien we op dit moment dat het veulen de regelmaat mist. Dus we beschouwen hem als niet gekeurd. Catalogus nummer 5 dus niet gekeurd, wat betekent op dit moment niet voldoende in de beweging. En hij kan dus gewoon aangemeld worden bij een eventuele volgende keuring. Catalogus nummer 6 is niet aanwezig. We wachten nog op hengstveulen catalogus nummer 3. Maar mochten er merrieveulens aanwezig zijn, dan kunnen die nu ook gekeurd worden. En ik heb het nog niet gezegd, of met catalogus nummer 7 komt het eerste merrieveulen in de baan. Dat is Hanna van Dulven, een jonge Rutger uit een stermerrie van Teun.
De uitslag van de nummer 7, een goed ontwikkelde veulen met veel rasuitstraling. Die in de totale bouw iets neerwaarts is gebouwd. Wel een veulen met veel front, ook hoogbenig. Die iets sterker in de rugaansluiting mag zijn, maar wel voldoende in de bovenlijn is. Ook voldoende lengte in het kruis. Veulen beschikt over fijn beenwerk, ook van goede kwaliteit. Dus ook verder correct gesteld in het beenwerk, ook lang gecoat. In de draf zien we veulen wat iets opwaartser mag draven, maar wel met voldoende ruimte en voldoende souplesse door het lichaam beweegt. De stap van dit veulen is heel goed, met heel veel ruimte, heel veel tact. En mede vanwege deze goede stap krijgt dit veulen vandaag een eerste premie. Zo, het eerste merrieveulen gekeurd en al meteen beloond met een eerste premie. Felicitaties aan de fokker-eigenaar. Familie van Tilburg, natuurlijk uit Wijk en Aalburg. Ik heb ondertussen begrepen dat de catalogus nummer 3 bij de hengstveulens is afgemeld. Dus alle hengstveulens zijn gekeurd. Uitgenodigd voor het kampioenschap worden de eerste premieveulens 1 en 2. Kampioenschap van de veulens doen we direct na de rubriek van de merrieveulens. Catalogus nummer 8 is ook afgemeld. Dus we gaan eens kijken wie het volgende merrieveulen is wat de baan in komt. En het volgende merrieveulen in de baan is catalogus nummer 11. Isa Sophie van het Heuvelland. Een jonge Rutger uit een stamboekmerrie van Tiemen.
De uitslag van de nummer 11, Veulen geboren op 21 maart. Voldoende ontwikkeld Veulen, die ook voldoende in het rastype staat. Een edelhoofd heeft, ook een voldoende lange verticale hals. Veulen zou in de bovenlijn toch sterker mogen zijn. Heeft ook een iets hoog en hellend kruis. Beenwerk is verder correct gesteld, maar zou iets meer kwaliteit mogen hebben. In de stap zien we voldoende ruimte, ook met voldoende tact. Hetzelfde zien we terug in de draf, waar Veulen wat voldoende ruim draaft, maar die in het achterbeen nog iets meer tot dragen mag komen, maar wel met voldoende kracht draaft. Dit Veulen krijgt een tweede premie. Naast mij ziet u zitten Danielle Vink van Danielle Vink Fotografie. Zij maakt de hele dag foto's van uw paarden. Dus mocht u daar belangstelling in hebben, u kunt haar vinden op Facebook, internet. En bij het secretariaat komen ook wat kaartjes van haar te liggen. Dus mocht u een foto willen hebben van uw paard of veulen, u weet waar u ze kunt vinden. Of wilt u gewoon een overzicht hebben van wat er de hele dag voorbij is gekomen? U kunt daar vinden Danielle Vink Fotografie, Facebook en internet. En met nummer 10 hebben we in de baan Gida Wilia ATF. Een jonge Nisse uit een stamboekmerrie van Alwin.
De uitslag van nummer 10. Veulen geboren op 21 maart. Een voldoende ontwikkeld veulen die in totale bouw iets opwaartser gebouwd mag zijn. Ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een voldoende rasuitstraling heeft met voldoende lengte in de hals. Iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. Veulen is voldoende gesloten in de bovenlijn. Voldoende lengte in het kruis. In de stap zien we een stap die iets kort blijft, ook iets gehaast is, wel met voldoende tact gestapt is. In de draf zien we veulen wat iets meer opwaartse houding mag maken. In de draf ook iets meer kracht vanuit het achterbeen mag laten zien, wel met voldoende ruimte. Veulen krijgt een derde premie. En met nummer 9 hebben we het ene laatste merrieveulen in de baan. Dat is Isa A. Zij is een jonge Mathies uit een ster sportmerrie van Alwin.
De uitslag van nummer 9, geboren op 6 maart. Een goed ontwikkeld, langgelijnd en hoogbenig veulen met veel lengte in het voorbeen. Ook een verticale hals met voldoende lengte. Je ziet stijl in de schouder, is voldoende in de bovenlijn. Is wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk zou iets correcter gesteld mogen zijn. Is iets koelhakkiger in de stand van het achterbeen. In stap zien we een stap die voldoende takmatig is, maar wel iets kort blijft. Iets meer lengte in de pas zou mogen maken. In draf zien we veulen wat een goede houding maakt. Iets meer het achterbeen onder de massa mag plaatsen. Ook iets krachtiger mag onderbrengen, maar wel een veulen wat het voorbeen heel mooi ruim uitlegt. Dit veulen krijgt een tweede premie. Als het goed is, hebben we nog 1 merrieveulen te gaan. We wachten op catalogus nummer 12. Direct daarna vervolgen we met het kampioenschap van de hengstveulens. Hebben we ondertussen 2 kandidaten voor, catalogus nummer 1 en 2. Gevolgd door het kampioenschap van de merrieveules. Tot op heden hebben we daarvoor catalogus nummer 7. En hier hebben we nummer 12 in de baan, Iske van Stal Schäfer, een jonge Nisse uit een stermerrie van Tiede.
Bij deze alvast een oproep voor de 2 eerste premie hengstveulens. Wij vervolgen het kampioenschap van de hengstveulens direct naar het keuren van deze nummer 12. De uitslag van nummer 12, een veulen geboren op 21 maart, die qua ontwikkeling wel iets royaler mag zijn. Wel een veulen met een luxe rasuitstraling, een edelhoofd, lichte hoofd-halsaansluiting, voldoende lengte in de hals. Veulen heeft voldoende lengte in de schouders, zou in de bovenlijn met name op het lendengedeelte iets geslotener mogen zijn. Beschikt over een lang en recht kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Ook verder correct gesteld. In de stap laat het veulen een voldoende takmatige stap zien. Zou iets meer ruimte mogen maken in de passen. In draf zien we een draf die iets meer opwaarts mag lopen. Wel een goede buiging in het achterbeen laat zien. Ook nog iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Veulen krijgt een tweede premie. Dat concludeert de individuele beoordeling van de veulens. Rest nog het kampioenschap van de hengstveulens. Catalogus nummer 1 en 2 worden daarvoor uitgenodigd om gezamenlijk in stap in de baan te komen. Daarna volgt de huldiging van het merrieveulen. En daarna strijden nog het beste hengstveulen en merrieveulen tegen elkaar voor beste veulen van de dag. Graag met catalogus nummer 1 en 2 richting de baan komen.
Ik heb begrepen dat er nog even wat gewisseld moest worden van halsters en dergelijke. Maar de beide hengstveulens gaan zo hun opwachting maken. Ja, heel goed idee. Het merrieveulen met een eerste premie. Catalogus nummer 7 staat klaar. Is dus automatisch beste merrieveulen vandaag. Fokdag Limburg 2026. Dus die nodigen we graag even uit om gehuldigd te worden. En daarbij natuurlijk ook de eigenaren, fotograaf. Bestuur staat al klaar. Dus catalogus nummer 7 gaan we huldigen als beste merrieveulen. En we zien haar daarna nog in de baan om te strijden voor beste veulen van de dag. Catalogus nummer 7, Hanna van Dulven, een jonge Rutger uit een stermerrie van Teun, gefokt en een eigendom van Gabriella van Tilburg uit Wijk en Aalburg. Ik zie Gabriella al aankomen. Met dochter en kleindochter zo te zien. En de prijs voor het beste merrieveulen is nu een keer niet iets wat je op de kast kan zetten, maar een worteltaartje helemaal bedoeld voor moeder en kind. Felicitaties zijn uitgereikt. De mooie plaatjes zijn geschoten. We zien het merrieveulen dadelijk nog in actie, dus we sparen haar even. We gaan eerst even kijken wie van de hengstveulens tegen haar gaat strijden.
En daar komen de 2 eerste premie Hengstveulens aan. Op catalogusvolgorde nummer 1 Gijs R. Een jonge Niek uit een stermerrie van Johannes. Gevolgd door catalogus nummer 2 Iwan JP. Een jonge Siebren uit een stermerrie van Mathies. De jury bekijkt ze eerst samen nog eens in de stap. Waarna ze beide de baan verlaten en alleen catalogus nummer 1 nog even terug de baan inkomt om een ronde te draven. Gevolgd door catalogus nummer 2 die individueel de baan inkomt om nog een ronde te draven. Ja, dankjewel. 1 ronde is genoeg.
Ja, dat waren de twee kandidaten, Gijs R. en Iwan JP. Strijden om het beste hengstveulen. En dan is zo het woord aan de juryvoorzitter, inspecteur Corrie Terpstra, geflankeerd door Antje Galema-Holtrop en Ellen van Gastel. Ja, dankjewel Jolanda. De uitslag van de kampioenskeuring van de hengstveulens. We hebben nummer 1 gezien, een heel hoogbenig lang gelijnd veulen die takmatig en voldoende stapt. Ook in draf heel veel houding maakt en een goed achterbeengebruik. Nummer 2, een veulen wat iets rijker in de rasuitstraling mag zijn, maar wel een goede stap en draf laat zien. We hebben gekozen als kampioensveulen nummer 1 en nummer 2 als reservekampioen. Eigenaren gefeliciteerd. Natuurlijk beide eigenaren gefeliciteerd met jullie mooie eerste premie hengstveulen. Maar de felicitaties gaan nu uit naar kampioen hengstveulens Gijs R. Gefokt en een eigendom van de familie Rijmakers uit Geffen. En natuurlijk houden we catalogus nummer 1 dadelijk in de baan om te gaan strijden tegen catalogus nummer 7, het beste merrieveulen, voor veulenkampioenschap van de dag. En ook voor deze merrie en veulen natuurlijk een heerlijke worteltaart als beloning voor het kampioenschap beste hengstveulen. Nou, ook hier zijn de felicitaties uitgereikt, foto's gemaakt. We bedanken catalogus nummer 2 en we verzoeken catalogus nummer 7 om ook in de baan te komen. Eerst 1 ronde in stap, waarna beide veulen zich weer presenteren in draf. Aangezien catalogus nummer 1 net al heeft gedraafd, denk ik dat we het even gaan omdraaien en eerst het merrieveulen laten draven. Zodat dat hengstveulen nog even iets meer bij kan komen. Dus we laten eerst even catalogus nummer 7, het merrieveulen draven.
Dat waren ze. Beste hengstveulen, catalogus nummer 1 en beste merrieveulen, catalogus nummer 7. Ze komen beide weer terug de baan in. En dan is het oordeel aan de jury. Ja, dan volgt hier de uitslag van het kampioenschap Veulens van de Fokvereniging Het Friese Paard Limburg. Een hengstveulen, heel complete veulen qua rasuitstraling, correct gebouwd met een actieve stap en dan ook een hele goede draf. Dan hebben we nummer 7 lopen, een merrieveulen met heel veel rasuitstraling, een goed ontwikkeld veulen met een correcte bouw. Een veulen wat heel goed stapt, ook verder correct draaft. Kampioen van de Fokdag hier in Limburg bij de veulens is nummer 1 en de reservekampioen nummer 7. Eigenaren gefeliciteerd. Nou, felicitaties voor de familie Rijmakers, hun Gijs R. Kampioen 2026 van de Veulens, Fokvereniging Het Fries Paard Limburg. Geflankeerd door een prachtig reservekampioen in Hanna van Dulven van de familie van Tilburg uit Wijk en Aalburg. En catalogus nummer 1 is ook uitgenodigd voor het algeheel dagkampioenschap. Ja, heel stemmig en natuurlijk ook verdient het Wilhelmus voor het beste veulen. Maar laten we het Wilhelmus niet bij ieder kampioenschap doen, maar alleen aan het eind van de dag bij het algeheel Fokdagkampioenschap. Maar heel terecht een prachtig kampioensveulen die we natuurlijk dadelijk nog even in een mooie ereronde gaan zien. Ondertussen meteen al een oproep voor de 2 Twentermerries die hun opwachting gaan maken voor hun rubriek Twentermerries en eventueel mee gaan dingen naar het jeugdkampioenschap.
En de baan is omgebouwd. We gaan verder met rubriek 4, de premiekeuring van de Twentermerries. 2 paarden hebben we daarvoor aangemeld. Catalogus nummer 13. Aukje van het Leuven. En het is een jonge Alwin uit een stermerrie van Epke. Alle paarden wordt op dezelfde manier gekeurd. Ras, bouw en beenwerk op stand. Daarna de beweging die dubbel telt, de stap en de draf natuurlijk in beweging. Paarden in deze rubriek die een premie krijgen, worden door de jury uitgenodigd om na afloop van de rubriek terug te komen om de primering en het oordeel te horen. Krijgen ze geen premie, dan zal de voorzitter van de jury direct de paarden bespreken. Dus eerst is het afwachten of het paard uitgenodigd wordt om terug te komen voor primering. En catalogus nummer 13 komt zo dadelijk terug voor primering.
Even iemand van het bestuur deze kant op, alsjeblieft. We gaan even iets veranderen aan de baan. Maar ondertussen gaan we kijken naar catalogus nummer 14. Kaat van Rijksplaats. Een jonge Faust. Uit een stamboekmerrie van Tiede. De touwen zijn verbonden met elastieken voor de veiligheid, maar graag wil de jury dat de baan nog iets wat meer afgezet wordt met het hekwerk wat hier toch staat. Omdat het touw iets minder goed zichtbaar is voor de paarden.
En ook catalogus nummer 14 komt terug voor primering. En we willen ze graag zien in de volgorde nummer 13 en nummer 14. De jury zal dan naar het midden van de baan gaan. Nog even een laatste blik werpen op beide paarden en dan ons gaan vertellen welke premie ze gaan krijgen. Enters en twenters komen naar de keuring om een zo hoog mogelijke premie te krijgen. Om eventueel met zijn eerste premie een gooi te doen naar het jeugdkampioenschap. En met een eerste premie op zak worden zij ook uitgenodigd voor de centrale keuring. De uitslag van de rubriek Twente Merries. 2 Twentes terug. Een rubriek met veel kwaliteit. Op de tweede plek geplaatst is nummer 14. Een merrie die heel veel rasuitstraling heeft. Een sierlijke beleiding heeft. Ook veel behang. Is mooi in het front. Zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Is ook iets vroegrijp. De bovenlijn is correct, ook met voldoende lang kruis. Merrie beschikt over fijn beenwerk met een goede kwaliteit. In de stap zien we een stap met voldoende tak die nog iets gehaast is. Iets meer door het lichaam ook mag worden gestapt. In de draf zien we een draf met een goed achterbeengebruik. Ook met voldoende zweefmoment en voldoende souplesse. Deze merrie krijgt een tweede premie. Op kop geplaatst in deze rubriek nummer 13. Een hele jeugdige, evenredig gebouwde merrie met een goede rasuitstraling. Is voldoende lang gelijnd, correct in de bovenlijn. Ook voldoende lengte in het kruis. Beschikt over kwalitatief goed beenwerk, wat ook correct gesteld is met royale hoeven. In de stap zien we een ruime stap die takmatig is, die ook voldoende lichaamsgebruik laat zien. In draf zien we een ruime draf met een goed achterbeengebruik. Misschien nog iets opwaarts mag lopen, maar wel met voldoende lichaamsgebruik loopt. Deze merrie krijgt een eerste premie. Nou, wat een geweldig resultaat voor catalogus nummer 13, Aukje van het Leuven. De jonge merrie van Alwin uit een stermerrie van Epke, vandaag beloond met een eerste premie. En dat betekent automatisch dat zij de jeugdkampioene is. Dus wij gaan haar meteen huldigen. Eigenaren mogen erbij, fotograaf, felicitaties.
En we zien haar vanmiddag dus terug ook bij het algeheel dagkampioenschap. Jeugdkampioen 2026. Het Friespaard Limburg catalogus nummer 13. Aukje van het Leuven. Fokker en eigenaren, familie Reuvers uit Os, van harte gefeliciteerd. We gaan kijken naar een mooie ereronde in draf. En we zien haar later vandaag nog terug voor het algeheel dagkampioenschap. Laat het horen. En dan gaan we verder met rubriek nummer 5. Dat is de premiekeuring van 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Zij willen graag in het stamboek opgenomen worden en eventueel ster verklaard worden. Daarvoor hebben we 2 catalogusnummers voor in de strijd. Catalogus nummer 15 en 16. Deze komen beide eerst in Stap in de Baan. Dus nogmaals oproep voor catalogus nummer 15 en 16. Jullie hadden eigenlijk al bij de baan mogen zijn. En in de baan zien we catalogus nummer 15, Rix R. van de Sprong. Een jonge Teun uit een kroonsportmerrie van Reinder. Achter haar loopt catalogus nummer 16, Tjitske NP. Een jonge Elias uit een stamboekmerrie van Lolke. Volwassen paarden die nog in het veulenboek staan, komen naar de keuring om ingeschreven te worden in het stamboek. Ook zij worden weer op helemaal dezelfde manier beoordeeld. Ras, bouw, beenwerk, stap en draf. Beide laatste tellen dubbel.
En hopelijk komt er ook een premie aan te hangen. Vanaf een tweede premie is zo'n paard een ster. En een eerste premie is natuurlijk het hoogst haalbare voor een jonge Veulenboekmerrie.
Voor deze rubrieken geldt ook, mocht de jury menen dat het paard in aanmerking komt voor primering, worden ze aan het eind van de rubriek teruggevraagd om hun plaatsing en primering te horen. Mocht een paard in het veulenboek blijven of stamboek worden zonder premie, zal de jury ze direct bespreken. Maar dat geldt dus niet voor catalogus nummer 15. Zij is uitgenodigd voor primering.
En ook catalogus nummer 16 komt terug voor primering. En we willen ze graag zien in de volgende volgorde. Catalogus nummer 15 gevolgd door catalogus nummer 16. Vier jaar en oudere veulenboekmerries die graag naar het stamboek ingeschreven willen worden. En beide paarden zijn dat dus in ieder geval na vandaag. Maar wat gaat de primering worden? En wordt het misschien zelfs nog een stermerrie? De jury gaat een laatste blik werpen op de paarden en zal dan met het verlossende woord komen. De uitslag van rubriek 5. 2 merries terug voor primering. Op de tweede plek is nummer 16. Een merrie die iets jeugdiger in de totale opdruk mag zijn. Ook iets langgeleider mag zijn. Voldoende in het rastype straat. Voldoende lange hals heeft die iets horizontaal gesteld heeft. Merrie heeft een steile schouder. Is vrij sterk in de bovenlijn. Iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we Merrie die erg kort stapt, wel voldoende tact daarin houdt, iets toontredend is in het voorbeenafloop. In draf waardeert deze Merrie zich wel weer op, heeft een goede buiging in het achterbeen, laat ook voldoende ruimte zien in de pas, zou iets meer lichaamsgebruik daarin nog mogen laten zien. Deze Merrie krijgt vandaag een 3e premie. Op kop in deze rubriek nummer 15, een 5-jarige merrie die veel rasuitstraling heeft. Ook heel veel behang heeft. Een verticale hals heeft met een goede schouderligging. Is correct in de bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit met voldoende royale hoeven. In de stap zien we een ruime taktmatige stap die misschien nog iets meer uit het schouder voor mag komen. In draf zien we Merrie die voldoende opwaarts loopt, ook lichtvoetig loopt met een goede gebruik van het achterbeen. Deze Merrie wordt vandaag ster met een 2e premie. Felicitaties aan de eigenaren. 2 stamboekopnames, 1 met een 3e premie. En catalogus nummer 15 is vandaag ster geworden met een 2e premie. Ondertussen al een oproep voor de paarden van rubriek 6a. Jullie dienen allemaal gemeten te zijn. En jullie mogen dadelijk in de groep binnenkomen stappen. Er is wat aangepast in de volgorde. Rubriek 6a bestaat uit de paarden 17, 18, 19, 21, 25 en 32. Maar laten we het eerst even horen voor de kerstverse sterrenmerrie catalogus nummer 16 en de 3e premie stamboekmerrie catalogus nummer 16.
Excuseer, catalogus nummer 15 is natuurlijk een ster geworden. Rubriek 6a gaan we 6 paarden inzien. Dat is de rubriek van de 3-jarige veulenboekmerries. Die dus ook komen voor stamboekopname, primering en misschien zelfs sterverklaring. En daar komen de eerste al aan. Er is wat gewijzigd in de volgorde van de rubrieken. In de rubriek 6a gaan we zien catalogus nummer 17, 18, 19, 21, 25 en 32. 6 paarden in totaal. Ik tel er voor nu 5, dus we gaan even kijken wie er ontbreekt. Ik zie dat we catalogus nummer 17 niet in de groep... Oh, 17 mag op kop. Gevolgd door nummer 18, 19, 21, 25...
We gaan de rubriek 6a vervolgen met uitzondering van catalogus nummer 17. Nummer 17 heeft zich afgemeld, zal niet meer in de baan verschijnen. Zo, de rust weergekeerd. Rubriek 6a. Presenteren zich eerst in stap in de groep, zodat ze een beetje kunnen wennen aan de accommodatie, hebben wat steun aan elkaar. En ze zullen daarna individueel beoordeeld worden, waarbij hetzelfde procedé wordt gevolgd. Als er sprake is van een primering, worden ze aan het eind van de rubriek uitgenodigd door de jury voor terug te komen. En we beginnen met catalogus nummer 18. Jelien Cleo Damben, een jonge Hilbrand uit een sterberry van Sapen.
En catalogus nummer 18 wordt uitgenodigd voor primering. En het volgende paard in de baan is catalogus nummer 19, Zendaya Isana Damben. Een jonge Ulbran uit een stermerrie van Alwin.
En ook catalogus nummer 19 wordt uitgenodigd voor primering. En het volgende paard in de baan is catalogus nummer 21, Wietske van de Friese Peel. Een jonge Hilbrand uit een kroonmerrie van Beert. Even een oproepje voor mevrouw Pijs. Uw telefoon, inclusief identiteitsbewijs, is gevonden. U kunt hem afhalen bij het secretariaat. Oké, ja. Mevrouw Pijs af te halen bij het secretariaat.
En ook catalogus nummer 21 wordt uitgenodigd voor primering. En het volgende paard in de baan, even doorbladeren in uw boekjes, catalogus nummer 25, Isabelle van de Heintjeshoeve. Een jonge gosse uit een sportmerrie van Heidse.
Volgt hier de uitslag van nummer 25. Een merrie die in totaliteit een iets jeugdigere opdruk mag hebben. Ook iets gerekt is in het middenstuk. Wel met een voldoende rasuitstraling. Ook voldoende verticale hals die iets meer lengte mag hebben. Merrie beschikt over een hele royale schouderpartij. Voldoende in de rug, maar zou in de lenden iets geslotener mogen zijn. Ook het kruis zou iets minder hellend mogen zijn. In beenwerk zien we toch een beenwerk dat beslist meer kwaliteit mag uitstralen. Wel met hele royale hoeven. Verder ook correct gesteld in het beenwerk. In de stap zien we een erg korte stap die ook iets meer buiging in het achterbeen mag hebben. Wel met een voldoende tak nog. In de draf zien we Merrie die met voldoende ruimte draaft, maar daarbij iets meer oprichting mag laten zien. Ook iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. We gaan deze Merrie vandaag opnemen in het stamboek. En met catalogus nummer 32, even doorbladeren in uw catalogus, Zoe van Prijs, hebben we het laatste paard in de baan van rubriek 6a. Dat is een jonge waander uit een sterpreferente merrie van Thieme.
En ook catalogus nummer 32 komt dadelijk terug voor primering. En we hebben voor rubriek 6a de voorlopige kwaliteitsvolgorde. We willen ze graag zien op catalogus nummer 21, 18, 32 en 19. Ik herhaal nog even 4 paarden terug. 21, 18, 32 en 19. En de jury gaat weer naar het midden, gaat bepalen of de volgorde klopt. Gaat er een primering bij bedenken en gaat de paarden individueel bespreken van achter naar voren. De fotografe vandaag aanwezig maakt foto's van alle paarden. Mocht u daar interesse in hebben, Danielle Vink Fotografie te vinden op Facebook of internet. Er liggen eventueel ook wat kaartjes van haar bij het secretariaat. Danielle Vink Fotografie voor foto's van uw paard. De uitslag van de eerste rubriek opname 3-jarigen. 4 paarden terug voor primering. Nummer 25 hebben we opgenomen in het stamboek zonder premie. Dan beginnen we op de 4e plek met nummer 19.
Een merrie met voldoende jeugdige opdruk, die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn, iets edeler in het hoofd mag zijn. Wel met een voldoende halslengte die iets horizontaal is. Is iets stijl in de schouder. Merrie heeft een correcte bovenlijn. Met een iets hellend kruis wel van voldoende lengte. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Is iets week gecoat in het beenwerk. In stap zien we stappen die ruim is, ook takmatig is, maar iets meer buiging in het achterbeen mag laten zien. In de draf draaft deze merrie met voldoende houding, maar mist daarbij nog iets kracht. Is wel voldoende ruim, maar zou iets meer lichaamsgebruik nog mogen laten zien. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek met een 3e premie. En op de 3e plek nummer 32, een jeugdige merrie die horizontaal gebouwd is. Merrie met een luxe rasuitstraling, voldoende verticaal in de hals, iets stijl in de schouder. Merrie met een hele sterke bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn en van goede kwaliteit. In de draf zien we een draf die voldoende ruimte maakt, voldoende buiging maakt, maar het besliste meer lichaamsgebruik en souplesse mag laten zien. Deze merrie beschikt over een hele goede stap, een hele ruime stap en een actieve stap. En mede vanwege deze goede stap wordt deze merrie vandaag ster met een 2e premie. Nummer 18, een hele jeugdige merrie met een hele luxe rasuitstraling, een edelhoofd, een lange verticale hals. Met een correcte bovenlijn, ook een correct kruis qua lengte en qua ligging. In het beenwerk zien we voldoende kwaliteit, is wel iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. De stap is ruim en takmatig. In de draf zien we een ruime draf die voldoende opwaarts is, maar die nog iets meer tot dragen mag komen, maar wel met voldoende kracht en techniek draaft. Deze merrie wordt ook ster met een 2e premie. Op kop in deze rubriek nummer 21, een merrie met een voldoende jeugdige opdruk. Ook voldoende lang gelijnd, in totale bouw nog iets neerwaarts gebouwd. Een merrie met een hele mooi front, ook een hele correcte schouderligging. Is voldoende in de bovenlijn met veel lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit met royale hoeven. In de stap zien we een stap die ruim en takmatig is. In de draf zien we een lichtvoetige draf met veel souplesse. Die nog iets opwaartser mag zijn, maar wel met voldoende kracht is gedraafd. Deze merrie wordt vandaag ook ster met een 2e premie. Proficiat aan de eigenaren. Rubriek 6a, 4 merries. Terug voor primering, 1 met een 3e premie en 3 merries sterren verklaard met een 2e premie. Op kop geplaatst, catalogus nummer 21, Wietske van de Friese Peel. Gevolgd door catalogus nummer 18, Jelin Cleo Dambem. En de laatste kerstverse nieuwe stermerrie nummer 32, Zoe van Prijs. Eigenaren proficiat. En we vervolgen direct met rubriek 6b.
Ook in rubriek 6b zijn wat wijzigingen in de volgorde. We nodigen graag uit de paarden met catalogus nummer 22, 23, 24, 26, 27 en 33. Catalogus nummer 28 is afwezig. Dus nogmaals, catalogus nummer 22, 23, 24, 26, 27 en 33. Rubriek 6b, ook weer een groep met 3-jarige veulenboekmerries. De jury hebben dan vast een beeld van de totale groep en de paarden zijn even in de gelegenheid gesteld om vast te wennen aan de omgeving. Catalogus nummer 22 nu in de baan voor de individuele beoordeling. Junja Wolkje Damben, een jonge omer uit een model preferente merrie van Alwin.
Nummer 22 wordt uitgenodigd voor primering. En met nummer 23 hebben we Zahora Tjitske Damem in de baan. Een jonge Fouke uit de modelmerrie van Beer.
Catalogus nummer 23 komt ook terug voor primering. En we kijken verder naar catalogus nummer 24. Nummer 24 is Wieteke Aafke G. Zij is een jonge tiede uit een stermerrie van Meeuwis. En catalogus nummer 24 komt terug voor primering.
En we hebben catalogus nummer 26 in de baan, Wienedie van de Sprong. Een jonge Johannes uit een stermerrie van Beert. En we gaan goed in deze groep. Ook nummer 26 komt terug voor primering. Nog 2 te gaan.
Catalogus nummer 27 in de baan. Wieteke van de Heintjeshoeve. Een jonge gosse uit een stermerrie van Uldrik.
De uitslag van nummer 27, een 3-jarige merrie die iets jeugdiger opdrukken mag hebben. Ook iets meer rasuitstraling mag hebben. Iets lang in het hoofd is. Het hals komt iets diep uit de borst. Heeft een goede schouderligging. Zou iets geslotener in de bovenlijn mogen zijn. Een erg hellend kruis wel met voldoende lengte. Het beenwerk moet meer kwaliteit uitstralen. Het wel voldoende lang gekoot. In stap zien we een stap die erg kort en gehaast is. In draf blijft deze merrie erg op de voorhand lopen. Heeft wel voldoende ruimte, maar mist daarin nog de kracht en het dragend vermogen. We gaan deze merrie opnemen in het stamboek zonder premie. En we zien catalogus nummer 33 binnenkomen. Yveske van Hoeven het Raamzicht. Een jonge Epke uit een stermerrie van Tjerk. En zij is het laatste paard van rubriek 6b wat individueel beoordeeld gaat worden.
En catalogus nummer 33, de laatste van deze groep 6b, komt ook terug voor primering. En ik heb voor u de voorlopige kwaliteitsvolgorde van de rubriek 6b. We beginnen met nummer 24, gevolgd door 22, 23, 33 en 26. Ik herhaal nummer 24, 22, 23, 33 en 26. De voorlopige kwaliteitsvolgorde. De jury kijkt nog of deze volgorde de juiste is. Kunnen daar nog eventueel wat in schuiven. Controleren de cijfers, bepalen de primering en gaan dan van achter naar voren de paarden bespreken. Na deze rubriek hebben we een klein half uurtje lunchpauze. De uitslag van de
tweede rubriek, 3-jarige veulenboekmerries. 6 merries gekeurd. En 5 terug voor primering. Nummer 27 is opgenomen in het stamboek zonder premie. Beginnen we met nummer 26. Een voldoende jeugdige en voldoende langgelijnde merrie die horizontaal gebouwd is. Iets die voldoende is in de voorbeenlengte. Een lange, iets horizontale hals heeft. Iets stijl in de schouder. Wel een correcte bovenlijn, maar nog iets arm bespierd is in de bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die voldoende ruim is. Iets meer buiging in het achterbeen mag laten zien. Correct is in de bewegingen van de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we een voldoende ruime draf die iets meer tot dragen mag komen. Ook iets meer kracht vanuit het achterbeen mag laten zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 33, een voldoende langgelijnde horizontaal gebouwde merrie met voldoende lengte in het voorbeen. Ook een correcte rasuitstraling. Merrie die voldoende lengte in de hals heeft, heeft een correcte schouderligging, is gesloten in de bovenlijn. Zou iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. In stap zien we een stap die toch kort blijft, ook iets meer regelmaat mag laten zien. Is in de bewegingsafloop van het voorbeen toontredend. In de draf zien we een draf die voldoende ruimte maakt, maar nog iets meer oprichting mag laten zien. Ook iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Sorry, ik heb het verkeerd gedaan. Ik heb de verkeerde beschrijvingen gedaan. Sorry. Nee. Sorry. Nog even een keer overnieuw. Nummer 33, een voldoende jeugdige langgelijnde merrie met voldoende rasuitstraling. Correct in de bovenlijn, iets sterk op de lendenen. Iets kort in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, ook correct gesteld. In stap zien we een stap die voldoende ruim is, maar iets meer buiging mag laten zien. Ook iets meer lichaamsgebruik. In draf zien we een draf die voldoende dragend is, maar iets meer oprichting mag laten zien. Het resultaat blijft hetzelfde. Een stamboekopname met een 3e premie. Dan wel de beschrijving van nummer 23. Een grootramige, langgelijnde merrie die horizontaal gebouwd is met voldoende lengte in het voorbeen. Een lange hals is correct in de bovenlijn, zoiets meer lengte in het kruis mogen hebben. Is sabelbenen gesteld in het achterbeen, heeft wel beenwerk van voldoende kwaliteit. In de stappen zouden we iets meer regelmaat willen zien. Heeft wel voldoende ruimte. Is toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we een draf die erg op de voorhand blijft, wel voldoende ruimte maakt, maar wat meer lichaamsgebruik en iets meer tot draging mag komen. Ook voor deze merrie een stamboekopname met een 3e premie. Dan nummer 22, een merrie die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn, ook iets opwaarts gebouwder mag zijn, ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Beschikt wel over een verticale hals, voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit met hele royale hoeven. We zien een merrie die taktmatig stapt, ook met voldoende ruimte stapt. Misschien nog iets meer buiging in het achterbeen mag laten zien, maar wel voldoende is in het lichaamsgebruik.
In draf zien we een draf die iets meer tot dragen mag komen. Heeft wel voldoende buiging in het achterbeen, maar heeft nog een iets hoog tempo nodig om ook in balans te komen. Ook voor deze merrie een stamboekopname, derde premie. Nummer 24, een hele royale langgelijnde merrie met veel front. Die iets edeler in het hoofd mag zijn. Een merrie met een hele lange schuine schouder. Ook correct in de bovenlijn. Met een heel veel lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een takmatige voldoende ruime stap. Ook voldoende losgelatenheid in de stap. In de draf zien we een merrie die opwaarts draaft. Met veel buiging in het achterbeen, ook een goede balans laat zien. Deze merrie wordt vandaag ster met een eerste premie. Nou, een prachtig resultaat, met name natuurlijk voor catalogus nummer 24. Wieteke Aafke G. De jonge Tiede uit de stermerrie van Meeuw is gefokt en een eigendom van de familie Geerts in de Mortel. Van harte gefeliciteerd. Natuurlijk ook een felicitatie voor alle paarden die zijn opgenomen in het stamboek. 4 met een derde premie en 1 zonder premie. Maar met name catalogus nummer 24 is de ster van deze rubriek. En gaat terugkomen later vanmiddag voor het kampioenschap van de 3-jarige merries. En ook het algeheel Fokdagkampioenschap zal ze aan deelnemen. We gaan even fijn pauzeren. De jury gaat even van de benen af. Wat eten, wat drinken. En ik neem aan dat het ook geldt voor de voorbrengers. En natuurlijk voor u als publiek. Neemt u even lekker even iets. En dan zien we elkaar over een half uurtje weer. Ik hoor net om 1:15 gaan we weer aan de slag. Dus trainingstallen, zorgt u dat u klaar staat met rubriek 6C. 1:15 gaan we weer beginnen.
Ja, en het is alweer 2:15. Ik zie dat het eerste paard van rubriek 6C alweer gemeten wordt. Waar zijn de overige paarden? Komt u snel richting de meetplaats, laat uw paard meten, u moet de baan in.
Ja, rubriek 6c gaan we mee verder. Ook een rubriek met 3-jarige veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel primering of zelfs sterverklaring. In rubriek 6c hebben we de volgende catalogus-nummers. Nummer 20, 29, 30, 31, 34 en 50. Nummer 35 is afgemeld. En we zijn weer los met catalogus nummer 20 in de baan. Zoe, een jonge Epke uit een stersportmerrie van Jerke.
En catalogus nummer 20 komt terug voor primering. En het volgende paard is, als het goed is, catalogus nummer 29. Dat is Janske HK, een jonge omer uit een stermerrie van Norbert.
En nummer 29 komt terug voor primering. En met nummer 30 hebben we Wolkje Chiara Dambem in de baan. Een jonge Ulbran uit een sportelite. Nee, ik zit verkeerd te kijken. Uit een stermerrie van Julius.
En ook nummer 30 komt terug voor primering. En we hebben alweer nummer 31 in de baan. Dat is Zeline A. Een jonge boet uit een stermerrie van Olrik.
Nummer 31, ook uitgenodigd voor primering. Nu hebben we nummer 34 in de baan. Welmoed den Hollander, een jonge Hilbrand uit een Sterbergen van Tiemen.
Catalogus nummer 34 komt terug. En dan krijgen we nu in de baan catalogus nummer 50. Waarschijnlijk niet in uw boekje, maar dat is Zaida Fibi Damben. Een jonge herre uit een kroonsportmerrie van Alwin.
Ja, en met deze nummer 50 hebben we het laatste paard van rubriek 6C in de baan gehad. En we gaan eens luisteren wat de volgorde gaat worden van het terugkomen. Rubriek 6C, alle paarden terug voor primering. En ik heb voor u de voorlopige kwaliteitsvolgorde. We beginnen met catalogus nummer 30, gevolgd door 20, 50, 34, 31 en 29. Ik herhaal nog een keer, nummer 30, 20, 50, 34, 31 en 29. De voorlopige kwaliteitsvolgorde. Sterren, ja, dat is goed.
de uitslag van de laatste groep 3-jarige paarden voor opname. Een hele goede groep paarden die alle 6 terug zijn gekomen voor primering. We beginnen met nummer 29. Een langgelijnde, evenredige gebouwde merrie met een verticale hals, een correcte schouderligging, ook sterk in de bovenlijn met een voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn en van een goede kwaliteit. In stap zien we een stap waarin de merrie toch erg kort blijft, ook heel weinig buiging in het achterbeen laat zien. De afloop van het voorbeen is daarbij erg toontredend. In de draf zien we een draf met een goed achterbeengebruik, ook een goede souplesse en een lichtvoetigheid. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Mede vanwege de beperktheid in de stap en de toontredendheid. Dan nummer 31, een merrie die iets jeugdiger in de totale opdruk mag zijn. Ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een merrie met een goede rasuitstraling, een verticale hals en een edel hoofd. Heeft een hele royale schouderpartij. Zou in de bovenlijn en de rug iets sterker mogen zijn. Ook het kruisen zou iets minder hellend mogen zijn. Beenwerk is verder correct gesteld, maar zou iets meer kwaliteit mogen hebben. Heeft wel hele royale hoeven. In de stap zien we een stap die ruim is, ook voldoende actief. In de draf zien we een draf met voldoende balans, die nog iets neerwaarts blijft. Ook iets meer kracht mag uitdrukken, maar wel met voldoende souplesse en lichaamsgebruik. Ook deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 34, een merrie met een jeugdige opdruk. Die lang gelijnd is, ook evenredig gebouwd. Misschien iets edeler in het hoofd mag zijn. Een goede schouderligging heeft, ook voldoende is in de bovenlijn met een voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, iets week gecoat. In de stap zien we een ruime en actieve stap. En in de draf zien we een draf die ruim is, waarbij het voorbeen ruim wordt weggezet. Ook met voldoende buiging in het achterbeen. Zou nog iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Maar deze merrie wordt vandaag ster met een 2e premie. Nummer 50, een voldoende jeugdige merrie met ook een voldoende rasuitstraling die in de totale bouw nog iets opwaartser gebouwd mag zijn. Ook iets edeler in het hoofd kan zijn, wel met een verticale hals, merrie met een hele correcte bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een ruime en voldoende actieve stap, waarbij ook voldoende lichaamsgebruik. Waarbij de merrie ook voldoende lichaamsgebruik laat zien. In draf waardeert deze merrie zich wel weer op met een opwaartse draf. En een krachtig achterbeen met voldoende ruimte zou nog iets het voorbeen mooier weg mogen leggen. Maar een hele correcte draf. Deze merrie wordt ook ster met een 2e premie. Dan nummer 20, een langgelijnde merrie met een goede rasuitstraling, edel hoofd, heel veel lengte in de hals, ook een lichte hoofd-halsaansluiting. Heeft een goede schouderligging, is voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Deze merrie heeft een iets rechtgesteld achterbeen.
De stap zien we een takmatige stap die ruim is, maar die misschien iets actiever nog mag doorstappen. In draf zien we een draf met een goed achterbeengebruik, ook een krachtig achterbeengebruik en met voldoende souplesse. Ook deze merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. Dan op kop in deze rubriek nummer 30, een voldoende jeugdige langgelijnde merrie die opwaarts gebouwd is. Voldoende lengte in de hals heeft, iets stijl in de schouderligging met een hele sterke bovenlijn. Iets meer lengte in het kruis mag hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. We zien een merrie die actief en ruim stapt, ook met voldoende lichaamsgebruik. We zien een merrie die een goede draf laat zien, een opwaartse draf met veel souplesse, met een heel sterk gebruik van het achterbeen, ook een goed zweefmoment. Deze merrie wordt vandaag ster met een eerste premie. En alweer een prachtig resultaat in deze rubriek 6C. Alle veulenboekmerries gepromoveerd naar stamboek, waarvan 2 met een derde premie, te weten nummer 31 en 29. 3 zijn zelfs ster geworden met een tweede premie, te weten nummer 20, 50 en 34. En de rubriek wordt bekroond met een eerste premie voor catalogus nummer 30. Proficiat eigenaren La Frison de la Riviera voor Wolkje Chiara Damben, bekroond met een eerste premie. En we zien haar straks nog terug voor het kampioenschap, 3-jarige merries en het algeheel Fokdagkampioenschap. Zij gaat dan strijden tegen de andere eerste premie, merrie nummer 24. Dus we zien haar nog terug, maar eerst gaan we genieten van een mooie ereronde. Laat u het horen voor haar en voor haar collega's natuurlijk. En dan gaan we verder meteen met rubriek nummer 7. Dat is de premiekeuring van 4 jaar en oudere stamboekmerries voor sterverklaring. Deze merries zijn allemaal al opgenomen in het stamboek. En die gaan proberen vandaag een premie te krijgen. Liefst dan nog een premie hoger dan de tweede premie, wat gaat betekenen dat ze ster zijn geworden. Maar zoals gezegd, stamboekmerries kunnen nooit meer degraderen. Die blijven altijd stamboek. Maar misschien vandaag een upgrade naar stermerrie. En dat geldt voor de catalogus nummer 36, 37, 38 en 39. Deze komen niet eerst in een groep binnen. Deze worden gewoon individueel gekeurd. En daarna eventueel geplaatst en geprimeerd aan het einde van de rubriek. Dus oproep voor de paarden van rubriek nummer 7.
En we zien binnenkomen de eerste stamboekmerrie voor graadverhoging, zoals we dat dan noemen. Wietske van de Schaapsweide. Een jonge Wieberen uit een stermerrie van Christ. Catalogus nummer 36 gaat terugkomen voor primering.
En we hebben nummer 38 in de baan nu. Dat is Violetta Afton-Mora. Zij is een stamboekmerrie van Mees uit een modelsportmerrie van Bartelen.
En ook catalogus nummer 38 komt terug. De paarden mogen gerust iets sneller naar de baan toe komen. Het gaat een lange dag worden. Dus mocht het paard voor u klaar zijn, kunt u al bij de ringmeester staan. En het volgende paard in de baan is catalogus nummer 37. Victoria E. van de Greephorst. Een jonge Fouke uit een stermerrie van Pier.
Nummer 37 komt ook terug voor premiering en nog 1 paard te gaan in deze rubriek stamboekmerries. En dat laatste paard is catalogus nummer 39, Vaja van de Hoekse Hoeve. Een jonge Tiemen uit een stamboekmerrie van Norbert.
bij Duitsland uit de winkel hoor. En toen denk ik, nee, ik moet bij het echt niet. Ja, daar maakt het geen reet uit. Ja, of ja, niet weg. Ja, dat maakt het wel uit. Ik niet zo doorzichtig. Ja, dan zoek ik het wit en dan ja, dan rij ik er even op. Echt wel. Ja, gratis hier niet hebben echt. Dus wel met maar ja, of wel. Echt? Hoeveel haalt ze dan? Ja, ik weet niet veel. En ook catalogus nummer 39 komt terug. Alle 4 de stamboekmerries terug voor primering. En ik heb voor u de voorlopige kwaliteitsvolgorde van de rubriek Stamboekmerries. We beginnen met catalogus nummer 37, gevolgd door 36, 38 en 39. 37, 36, 38 en 39.
En alvast een oproepje voor de paarden van rubriek 8, de 4 tot en met 6-jarige stermerries. Zorg dat u klaar bent. De uitslagen van de rubriek stamboekmerries voor graadverhoging. 4 merries gekeurd, ook 4 merries terug voor primering. We beginnen met nummer 39 op de 4e plek. Een grootramige merrie met veel front, ook veel lengte in het voorbeen, een goede schouderligging. Zou iets geslotener over de bovenlijn mogen zijn. Is iets hellend in het kruis, wel met voldoende lengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die erg kort is, ook meer regelmaat moet laten zien. In de draf waardeert deze merrie zich wel op met een ruime draf met voldoende kracht vanuit het achterbeen. Deze merrie krijgt vandaag een 3e premie. Nummer 38, een 4-jarige merrie met voldoende rasuitstraling die qua bouw iets neerwaarts gebouwd is, iets kort is in het voorbeen. Ook iets luxer in de rasuitstraling mag zijn, wel met een correcte bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk zou beslist meer kwaliteit mogen uitstralen. In de stap zien we een stap die voldoende ruim is, ook voldoende actief doorgestapt. In draf zien we een draf met voldoende ruimte die iets neerwaarts blijft, wel met veel buiging in het achterbeen. Ook voor deze merrie vandaag een 3e premie. Op de 2e plek nummer 36, een 11-jarige merrie die voldoende duurzaamheid laat zien. Voldoende grootramig, iets neerwaarts gebouwd, wel met veel front, een verticale hals. Is voor de leeftijd nog voldoende in de bovenlijn. Ook het beenwerk is voldoende van kwaliteit, wel erg kort gekoot. In de stap zien we een stap die voldoende ruim is, maar iets meer regelmaat mag laten zien. In de draf zien we een draf met voldoende buiging in het achterbeen, maar die iets meer ruimte in de pas mag laten zien. Ook nog iets meer balans en zweefmoment mag tonen. Ook voor deze merrie een 3e premie. En op kop in deze rubriek nummer 37. Een 4-jarige langgelijnde merrie die iets opwaartser gebouwd mag zijn. Ook iets meer jeugdig opdruk mag hebben. Wel een merrie met heel veel lengte in de hals. Ook een lichte hoofd-halsaansluiting. Correct in de bovenlijn. Zou iets meer lengte nog in het kruis mogen hebben. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stappen zien we voldoende ruimte, voldoende activiteit. In draf zien we veel buiging in het achterbeen. Ook voldoende ruimte in de pas. Zou nog iets meer tot dragen mogen komen, maar is voldoende in het achterbeen. Voor deze merrie vandaag ster 2e premie. Kijk, zo hoort het. Een blijde eigenaar, eigenaar van paard nummer 37, Victoria E. van de Greephorst. De jonge Fouke uit de stermerrie van Pier, eigenaar Boonstra Veer, van harte gefeliciteerd. En natuurlijk genieten we even van een mooie ereronde met een kerstverse stermerrie, gepromoveerd van Stamboekmerrie vandaag. Op kop nummer 37, Victoria E. van de Greephorst.
Ja, en we gaan snel vervolgen met rubriek nummer 8. De premiekeuring van de 4 tot en met 6-jarige stermerries. Stermerries kunnen nooit degraderen, blijven altijd ster, maar proberen vandaag een eerste premie te halen, zodat ze mee kunnen doen, in ieder geval hier met het dagkampioenschap. En daarbij een uitnodiging ook krijgen voor de centrale keuring, waar ze eventueel nog kunnen promoveren naar kroon. Maar eerst vandaag dus die eerste premie proberen te halen. En alweer de eerste stermerrie in de baan. Ik denk dat het nummer 42 is. En met nummer 42 hebben we Tiara D. van de Sprong in de baan. Zij is een jonge omer uit de model Sport Preferentemerrie van Andries.
En natuurlijk komt nummer 42 terug voor primering. Zoals gezegd, stermerries, kroonmerries kunnen altijd na de keuring. Zij krijgen of een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring, of niet. Dus er valt nooit geen buil aan te vallen als u met uw stermerrie of kroonmerrie naar de keuring komt. En zoals gezegd, zodra het ene paard klaar is, kan het volgende paard alweer bij de baan staan. Zodat we er toch nog een klein beetje vaart in houden. En het volgende paard is catalogus nummer 40, Unique Majesteit du Graneau. Een jonge teun uit een stermerrie van Norbert.
En het volgende paard mag zijn opwachting alweer gaan maken. En natuurlijk hebben wij er begrip voor dat de trainingsstallen wat moeten wisselen. Het paard hebben we aan catalogus nummer 43, Valerie van de Dembro Stables. Een jonge Tieme uit een stersportmerrie van Alwin.
En dat was de presentatie van nummer 43, die we natuurlijk daar ook weer terug gaan zien. En in de baan hebben we de volgende 4 tot en met 6-jarige stermerrie nummer 44, geheten Ted L. Zij is een jonge Albert uit een modelmerrie. Prestatie van Norbert.
Even een vraag voor het secretariaat. Klopt het dat nummer 41 niet aanwezig is? Dan denk ik dat we de paarden gehad hebben voor rubriek nummer 8. En heb ik voor u de voorlopige kwaliteitsvolgorde. We beginnen met catalogus nummer 42, gevolgd door 43, 44 en 40. Ik herhaal 42, 43, 44 en 40. Allemaal stermerries, allemaal op zoek naar de eerste premie. De uitslag van de rubriek 4 tot 6-jarige stermerries. Een hele mooie groep stermerries terug. We beginnen op de 4e plek met nummer 40. Een jeugdige merrie, horizontaal gebouwd met een goede, voldoende rasuitstraling, ook voldoende lang gelijnd. Iets stijl in de schoudermerrie is wel sterk in de bovenlijn. Met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, iets week gecoat. Merrie stapt ruim, zou daarbij iets krachtiger door mogen stappen. In draf zien we toch dat de merrie iets krachtiger mag zijn. Beweegt ook met een iets hoger ritme. Merrie krijgt vandaag geen uitnodiging voor de centrale keuring. Nummer 44 is een langgelijnde merrie die iets vroegrijp aandoet, die een correcte rasuitstraling heeft, een lange hals, ook een correcte schouderligging. Ze heeft een goede bovenlijn, is iets neerwaarts gebouwd, maar wel sterk gebouwd. Voldoende in kwaliteit beenwerk, iets kort gecoat. In de stap zien we een hele ruime en actieve stap. In draf laat deze merrie veel kracht zien, ook veel buiging in het achterbeen. Merrie heeft een IBOP gelopen van 78 punten met een 7 op de stap en een 8 op de draf. Gaan deze merrie een eerste premie geven en uitnodigen voor de centrale keuring. Op de 2e plek nummer 43, een merrie met heel veel rasuitstraling, een edel hoofd, heel mooi in het front, is horizontaal gebouwd met een correcte bovenlijn, iets kort in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Merrie laat een takmatige stap zien die misschien nog iets meer ruimte mag hebben, maar wel met voldoende buiging in het achterbeen. Een merrie die zich in de draf heel erg opwaardeert met een opwaartse draf met heel veel balans en veel kracht. Merrie krijgt ook een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring.
Op kop in deze rubriek nummer 42, een hele jeugdige merrie met veel rasuitstraling, een lange, voldoende verticale hals, een goede schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Merrie beschikt over heel fijn en hard beenwerk, is wel iets sabelbenen gesteld in het achterbeen. In stap zien we een hele ruime en actieve stap met een hele correcte bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we heel veel ruimte en heel veel souplesse en zweefmoment. Ook voor deze merrie een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring. Een prachtig resultaat in deze rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Natuurlijk een mooie presentatie ook van catalogus nummer 40. Maar 3 paarden uitgenodigd voor de centrale keuring. Beloond met een eerste premie. En gaan we dus ook terugzien later vanmiddag voor eerst het kampioenschap voor de 4 jaar en ouderen. En eventueel het algeheel dagkampioenschap. Eigenaren van paard nummer 42, 43 en 44. Van harte gefeliciteerd met jullie eerste premie. '42 Tiara D. van de Sprong, gefokt en een eigendom van familie van Kempen Elbersen uit Rijkenvoort. Nummer 43 Valerie van de Dembro Stables, gefokt en een eigendom van de Dembro Stables in Mierlo. En Ted L. gefokt en een eigendom van de familie Leemans-Veugen in Maarhezen. Van harte gefeliciteerd. In rubriek 9, de premiekeuring van 7 jaar en oudere stermerries, hebben we 1 deelnemer. En hierin geldt in wezen hetzelfde. Stermerries kunnen nooit degraderen, maar komen om hopelijk een eerste premie te krijgen. Daarbij een uitnodiging voor de centrale keuring in Friesland, waarbij ze eventueel nog kunnen promoveren naar eventueel kroon of zelfs een model als ze aan alle eisen voldoen. Maar eerst gaan we kijken naar catalogus nummer 45, de 7 jaar en oudere stermerrie. En catalogus nummer 45 komt nu de baan in. Los Jijsje van Meisje van de Sprong. Een jonge Johannes uit de kroonmerrie van Lodewijk.
één paard in deze rubriek 9, dus de plaatsing zal geen verrassing zijn. Maar we gaan dadelijk van de voorzitter van de jury horen hoe het met de kwaliteit zit. De uitslag van de premiekeuring 7 jaar en oudere stermerries. Een deelnemer is nummer 45. Een 7-jarige merrie met heel veel jeugduitstraling. Lang gelijnd. Een merrie met een heel mooie front, een verticale hals. Is horizontaal gebouwd. Is iets gerekt in het middenstuk. Voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Ook correct gesteld in het achterbeen. De draf zien we merrie die ruim draaft, maar ook een ruime pas maakt met voldoende buiging in het achterbeen, ook voldoende zweefmoment, maar nog iets meer opwaarts mag lopen. In de stap, we hebben hem wat langer laten stappen. In de stap heeft hij wel een voldoende takt in de stap, maar blijft daarin toch iets kort. Zou ook iets meer lichaamsgebruik daarin mogen laten zien. Merrie krijgt vandaag geen uitnodiging voor de centrale keuring vanwege de stap. En we hebben daar nog even een blauw lint voor. En we willen jullie dan natuurlijk ook bedanken voor de presentatie van deze catalogus nummer 45. Nog één rubriek te gaan. Rubriek nummer 10. De premiekeuring van de kroonmerries. Een kroonmerrie kan dus ook nooit degraderen. Kan alleen maar een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring krijgen, of niet. Maar we gaan van het eerste uit, dat is hetgeen waarvoor ze komen. Ik heb alvast wat paarden voor u op een rijtje die we vanmiddag terug gaan zien in het kampioenschap. Voor het kampioenschap van de 3-jarige merries hebben we op catalogusvolgorde nummer 24 en nummer 30. Kampioenschap van de 4 jaar en oudere merries hebben we op catalogusvolgorde nummer 42, 43 en 44. Tot nu, want er komen natuurlijk nog wat kroonmerries aan. En we hebben al een jeugdkampioen nummer 13 die we terug gaan zien voor het algeheel Fokdagkampioenschap. Maar eerst de rubriek kroonmerries. En de eerste kroonmerrie in de baan is catalogus nummer 46. Lauride W. van der Sprong. Zij is een afstamming van IJzer uit een stermerrie van Beert.
Een kroonmerrie met een triple A, wat betekent dat zij in de IBOP of ABFP-test 82 punten of meer heeft gescoord. Ja, en kroonmerrie nummer 46 komt natuurlijk aan het eind van de rubriek terug om naar haar plaatsing te luisteren en naar het feit of ze al dan niet een eerste premie krijgt.
Nummer 49, de volgende kroonmerrie in de baan. Silke van de Gonda, een jonge Tiemen uit een stermerrie van Arnold. En ook zij heeft een triple A-score, oftewel meer dan 82 punten gehaald in de IBOP of ABFP-test. De jury heeft die punten allemaal in het boekje staan. Ja, natuurlijk is nummer 49 klaar. Kom dadelijk terug voor plaatsing en eventueel een eerste premie op te halen. Nog 1 paard te gaan. Dat gaat nummer 47 worden.
En daar hebben we nummer 47, Jara van Dulven. Een jonge Alwin uit een model, prestatie, preferent, triple A-merrie, model van Jasper. En ook deze Jara van Dulven heeft een triple A, oftewel een score van boven de 82 punten in IBOP of AB of P.
De 3 kroonmerries willen wij graag terugzien in de ring. In de volgorde 46, 49 en 47. Na definitieve plaatsing en al dan niet het krijgen van een eerste premie, vervolgen we het programma met de kampioenskeuringen. Daarvoor moeten we even met vereende krachten de baan wat vergroten. En dan houden wij alvast rekening met de 2 3-jarigen die gaan komen, nummer 24 en nummer 30. Dus houdt u daar rekening mee dat u als eerste kampioenschap van de 3-jarige merries gaat strijden. Maar eerst de kroonmerries natuurlijk. De uitslag van rubriek 10, de kroonmerries. Wat een heerlijke rubriek om te jureren. Maar allemaal merries met heel veel kwaliteit. Ook 2 merries die een triple A gescoord hebben in de IBOB. We zien dat echt terug in de bewegingen ook weer. Op de 3e plek in deze rubriek nummer 47. Een hele royale merrie met veel front, een hele correcte schouderligging, ook correct in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Merrie die heel ruim en actief stapt, iets toontredend is in de bewegingsafloop van het voorbeen, maar in de stappen ook veel lichaamsgebruik laat zien. Een draf met heel veel kracht en heel veel souplesse. Met een goede buiging in het achterbeen, heel veel zweefmoment. Gaan deze merrie een eerste premie geven in de uitnodigingen voor de centrale keuring. Op de 2e plek een 5-jarige kroonmerrie. Met heel veel rasuitstraling, een edel hoofd, een verticale hals. Een hele sierlijke belijning met een goede schouderligging, voldoende in de bovenlijn, ook een voldoende lengte in het kruis. Ook deze merrie laat een hele ruime en actieve stap zien met heel veel lichaamsgebruik. We zien ook heel veel tact terug in deze stap. De draf is met een heel goede buiging van het achterbeen. Heel veel afdruk en heel veel kracht. Laat ook heel veel zweefmoment zien. Ook deze merrie krijgt een uitnodiging voor de CK. Op kop nummer 46, een 7-jarige royale jeugdige merrie met veel lengte in het voorbeen. Een verticale hals, een hele correcte schouderligging, ook sterk in de bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. Beschikt over fijn en droog beenwerk. Ook deze merrie zien we heel royaal en ruim stappen. Is iets toontredend in de bewegingsafloop, maar heel hard wel veel lossigheid in de stap zien. Ook een hele opwaartse draf met heel veel kracht. Heeft niet heel veel tempo nodig, maar treedt heel fijn door met het achterbeen. Toont ook veel draging en veel zweefmoment. Ook deze merrie krijgt een uitnodiging voor de CK. Iedereen gefeliciteerd.
Ja, kanonnen, wat een prachtige rubriek met kroonmerries. Alle 3 beloond met een eerste premie, uitnodiging, centrale keuring. En natuurlijk later vanmiddag nog het kampioenschap 4 jaar en oudere merries. En eventueel het dagkampioenschap. Maar allereerst de felicitaties voor nummer 46, Laurine W. van der Sprong, gefokt en een eigendom van de familie van Kempen-Elbersen uit Rijkenvoort. De felicitaties voor catalogus nummer 49, Silke van der Gonda. Fokker is familie Karnebeek uit Goor en de eigenaar is familie Schever uit Zwolle. En nummer 47, Jara van Dulven, gefokt door Gabrielle van Tilburg en Wijk en Aalburg. En een eigendom van Jeffrey en Marianne Mars, Rapid City, Amerika. Felicitaties aan de eigenaren. En we zien deze paarden allemaal nog terug bij het kampioenschap. We gaan even de baan verbouwen. De kampioensring mag wat groter zijn. En dan beginnen we met het kampioenschap van de 3-jarige merries. Gevolgd door het kampioenschap van de 4 jaar en oudere merries. Kampioenen en reservekampioenen worden uitgenodigd voor het algeheel dagkampioenschap. Daar hebben we al 1 gegadigde voor, dat is de jeugdkampioene nummer 13.
Nou, we hebben een enorme baan uitgelegd voor de kampioenskeuringen. Ik heb van de jury al begrepen dat niet heel de baan benut hoeft te worden. Maar net hoe de paarden zich het beste presenteren. En wat de presentatie betreft gaan we eerst kijken naar het kampioenschap van de 3-jarige merries. Eerder vandaag 2 paarden beloond met een eerste premie. En dat zijn catalogus nummer 24 en 30. Voor het kampioenschap komen de paarden ook op catalogusvolgorde binnengestapt. Stappen 1 ronde om de jury heen. Waarna de laatste paarden de baan verlaten en het eerste paard 1 grote ronde in draf zich presenteert. Dus het is wachten op catalogus nummer 24 en 30 en volgens mij zie ik daarachter al iets aankomen. De paarden die u in de baan ziet. Catalogus nummer 24, Wieteke Aafke G. Een jonge tiede uit een stermerrie van Meeuwis. Gefokt en in eigendom van de familie Geerts in de Mortel. En daarachter, omdat het op kwaliteit of catalogusvolgorde gaat, hebben we nummer 30 lopen. Wolkje Kiara Dambem. Een jonge Ulbran uit een stermerrie van Julius, gefokt door Le Frison en in eigendom van Le Frison de la Rivière. Zoals gezegd, 1 ronde in stap. Dan heeft de jury een beeld van beide paarden. Tweede paard verlaat even de baan. Eerste paard gaat 1 grote ronde zich presenteren in draf. Mooie presentatie van catalogus nummer 24. We gaan nu kijken naar nummer 30. Heeft u voorkeur, mag u dat gerust laten horen natuurlijk.
Beide paarden komen weer in stap terug in de baan. En dan gaan we horen van de jury welke kampioen wordt van de 3-jarige merries, welke reservekampioen wordt van de 3-jarige merries. Maar beide paarden gaan in ieder geval nog meedoen met het algeheel Fokdagkampioenschap. Ja, het kampioenschap van de 3-jarige merries. We hebben vanmorgen 3 groepen 3-jarige merries gekeurd. We hadden over de breedte toch een goede kwaliteit paarden hebben gezien. Met paarden die goed in het rastype staan en ook netjes in beweging zijn. Deze 2 paarden hebben vanmorgen een eerste premie gekregen. Ook dik verdiend, nu we ze zo weer terugzien in de kampioenskeuring. Nummer 24, een heel compleet paard met een goede stap, ook een hele krachtige draf. En nummer 30 doet daar ook niet veel voor onder. Is iets sabelbeniger gesteld in het achterbeen, maar beschikt wel over een hele ruime actieve stap. We hebben gemeend dat nummer 30 kampioen wordt bij de 3-jarigen. Nummer 24 kampioen wordt bij de 3-jarigen en nummer 30 reservekampioen. Sorry, excuus. Nou, prachtig. Dan gaan we opstellen. Kampioen 3-jarige 2026 Friespaard Limburg. Catalogus nummer 24. Fokker en eigenaar, de familie Geerts, kom erbij. Jullie Wieteke Aafke G. beloond met een eerste premie eerder vandaag. En nu kampioen van de 3-jarige. En natuurlijk de felicitaties ook voor de reservekampioen. Nummer 30, Bolkje Chiara Dambem. De fokker Le Frison Dambem. En de eigenaar Le Friso de la Riviera. Volgende keer daar maar een thuiskering gaan houden. Prachtige kampioen en reservekampioen. En beide gaan we later nog terugzien voor het algeheel dagkampioenschap. Maar eerst lintjes, felicitaties, worteltaarten. Trotse fokker en eigenaar bij nummer 24. Met de volgende generatie die alweer staat te trappelen. Prachtige foto's zijn er geschoten. Ik denk dat er een mooi muziekje kan komen. Dan gaan we genieten van de ereronde kampioen en reservekampioen 3-jarige 2026. Fokvereniging Friespaard Limburg.
Maar de koek is nog niet op. We gaan nog kijken naar het kampioenschap van de 4 jaar en oudere merries. Daarvoor hebben 6 paarden zich geplaatst. Hebben alle eerder vandaag een eerste premie gekregen. En ik ga ze u op catalogusvolgorde noemen. En zo mogen ze ook binnenkomen. Hetzelfde verhaal, 1 ronde in stap. Allemaal naar buiten en individueel 1 grote ronde in draf. En het gaat op catalogusvolgorde 42, 43, 44, 46, 47 en 49. Nou, ik denk dat we kunnen spreken van een hele goede kwaliteit bij de 4 jaar en oudere merries. 6 paarden terug met een eerste premie. Dus ga daarvan genieten. Op catalogusvolgorde 42, 43, 44, 46, 47 en 49. En de jury, ik heb even overlegd, willen graag alle paarden natuurlijk in draf nog terugzien. Dat ze mooi zijn weten we, dat ze kunnen stappen hebben gezien. Maar nou willen we graag nog 1 grote ronde in draf. Om te bepalen wie de kampioen en wie de reservekampioen gaat worden van deze mooie groep eerste premie merries.
Prachtige prestatie was dat van Tiara D. van de Sprong. De jonge Omer uit de model sportpreferentenmerrie van Andries. Maar vlak ook 43 niet uit. Prachtig gepresenteerd. Valerie van de Dembro Stables. De jonge Tieme uit de Stersportmerrie van Alwin. Prachtig, nummer 44, Ted L. Merrie van Auwert uit de model prestatie AAA model Merrie van Norbert. Maar we gaan nog even door. Nummer 46, Laurine W. van de Sprong. De jonge IJzer uit een stermerrie van Beert. Nummer 47, Jara van Dulven. De jonge Alwin uit model preferent prestatie AAA model Merrie van Jasper. En de presentatie van catalogus nummer 49, Silke van der Gonda, de jonge Tieme uit de stermerrie van Arnold. Alle paarden gaan terugkomen in stap in de baan.
wat heel veel statuur heeft, ook een sterke bovenlijn die actief stapt. En in draf heel veel kracht vanuit de achterhand laat zien en ook heel veel schakelend vermogen. De reservekampioen van de 4 jaar en oudere merries is nummer 46. En dan wordt het spannend. De kampioen is een merrie met heel veel jeugduitstraling, veel ras, die een hele ruime stap laat zien, die in draf heel veel lossigheid en swing en elasticiteit laat zien. De kampioen, 4 jaar en oudere merries, is nummer 42. Eigenaren gefeliciteerd. Alle andere paarden bedankt voor de goede presentatie en allemaal kwaliteitsvolle merries. En, de kampioen en de reservekampioen van harte gefeliciteerd. Ja, geweldig. Kampioen bij de 4 jaar en oudere merries, nummer 42, Tiara D. van der Sprong. Gefokt en een eigendom van de familie van Kempen Elbersen uit Rijkenvoort. En die hebben hier natuurlijk al vaker gestaan, dus kom er fijn bij. En natuurlijk ook voor nummer 46, Laurine W. van der Sprong, de reservekampioen. Ook gefokt en een eigendom van de familie van Kempen Elbersen uit Rijkenvoort. Wat een rijkdom. Ja, Piet, ik zie je mooi. 2 span. We gaan natuurlijk genieten van een prachtige ereronde, maar best wat muziek onder. En deze 2 paarden gaan natuurlijk strijden ook voor het algeheel Fokdagkampioenschap. Ja, en dan hebben we nog het algeheel Fokdagkampioenschap. Daar hebben we 5 paarden voor geselecteerd. We beginnen natuurlijk met de jeugdkampioen nummer 13. Kampioen en reservekampioen bij de 3-jarige nummer 24 en 30. En reservekampioen en kampioen bij de 4 jaar en oudere merries nummer 42 en 46.
Nou, wat een kwaliteit. Alleen maar kampioenen en de reservekampioenen nu in de baan. Zelfde procedé. Stappen rond op catalogusvolgorde. En presenteren zich nog allemaal één grote ronde in draf. Heeft u een favoriet voor het kampioenschap? Mag u zich gerust laten horen. En dat mag u nu gaan doen voor de jeugdkampioen. Catalogus nummer 13, Aukje van het Leuven. De jonge Alwin uit een stermerrie van Epke. Jeugdkampioen 2026, Fokdag Limburg. En nu de fans voor kampioen 3-jarige, catalogus nummer 24. Wieteke AFKG, de jonge Tiede uit de stermerrie van Meeuwis. Kampioen 3-jarige 2026, Fokdag Limburg. Of helpt u even de Franse eigenaren van catalogus nummer 30. Wolkje Chiara Dambem. De jonge Ulbran uit een stermerrie van Julius. Reservekampioen 2026 van de 3-jarige merries Fokdag Limburg. En we zijn natuurlijk benieuwd voor welk paard de familie van Kemper harder gaat juichen. Zou dat zijn voor catalogus nummer 42. Kampioen 4 jaar en oudere merries Tiara D. van de Sprong. De jonge Omer uit de stamboekmodel sportpreferente merrie van Andries. Of juichen ze toch naar het kampioenschap hun kroonmerrie nummer 46, de reservekampioen 4 jaar en oudere merries Laurine W. van de Sprong, de jonge IJzer uit een stermerrie van Beert.
En dan komen ze alle weer terug in stap de baan in. Allemaal kampioenen en reservekampioenen, maar wie gaat er vandaag vandoor met de Fokdagtitel en de reservetitel? Vandaag namens het bestuur van het KFPS aanwezig om het felbegeerde wandbord uit te reiken is de heer Wim Bak. En ik hoorde hem wat commentaar geven, hij heeft heerlijk genoten, vond het een erg kwaliteitsvolle groep paarden die hij heeft gezien. Dus daar kan je met heel veel plezier een bord aan uitreiken, neem ik aan. Dan het kampioenschap hier van de fokvereniging uit Limburg. We hebben een kampioenskeuring met heel veel kwaliteit. Met paarden die echt kampioenswaardig zijn. We moeten een keuze maken en dat hebben we gedaan. We hebben echt genoten van deze kampioenskeuring. Ik begin met de reservekampioen. Een paard wat takmatig stapt, wel iets meer ruimte mag maken in de stap, maar wat in de draf een hele goede technische draf laat zien met heel veel balans. Die zich vanmorgen ook heel goed heeft gepresenteerd. Reservekampioen is nummer 24. En dan het kampioenspaard. Een paard wat heel ruim en actief stapt. Ook heel veel lossigheid in het lijf heeft. En dat laat hij in de draf ook zien. Met heel veel swing, heel veel atletisch vermogen. De kampioen vandaag is nummer 42. Eigenaren gefeliciteerd. Alle overeigenaren ook gefeliciteerd met de deelname aan dit kampioenschap. Allemaal kwaliteitsvolle paarden. Bedankt. Ja, prachtig. De linten hangen eraan, de bloemen zijn uitgereikt. Het wandbord namens het KFPS-bestuur door de heer Wim Bak uitgereikt. De jury gaat nog feliciteren. En dan denk ik dat het een mooi moment is dat we allemaal even gaan luisteren naar het Wilhelmus voor de kampioen en de reservekampioen. Fokvereniging Het Friespaard Limburg 2026.
En voordat we beginnen aan een machtige ereronde, geef ik nog even het woord aan de voorzitter Ruben Toebes, alsjeblieft. Dankjewel, Jolanda. Alle dank voor jullie komst. Uiteraard nog onze voor het mede mogelijk maken van deze Fokdag. En in het bijzonder wil ik nog één bedankje uitdoen naar Ine Leemans. Toch wel de drijvende kracht achter de Fokdag. En ik hoop dat jullie alle genoten hebben. Bedankt. Hoppa, muziek en een